Het is eigenlijk een open gesprek over de toekomst van het Koninkrijk, waarin Mike Eeman uiteengezet heeft hoe hij die toekomst ziet. En vanuit het gedeelde verleden natuurlijk ook, maar ook vanuit de vragen die op Aruba, maar ook op Europa en Nederland afkomen. En de nieuwe kansen die het eigenlijk ook Aruba biedt. Daar is op gereflecteerd door professor Ernst Hirsch Ballin, die ook voormalige minister van Koninkrijksrelaties en minister van Justitie. Toch wel vanuit een vrij fundamentele invalshoek. Dus waar sta je voor met elkaar? Ook eigenlijk opgehelderd wat ook de verwarring is rond dat idee van koninkrijk, rond het verschil tussen een gewone natie en het idee van de verschillende relaties die we hebben met de overzeese gebieden. En de discussie die daarop volgde aan de hand van... hij introduceerde de mooie notie vanuit de katholieke traditie van het gemeenschappelijk goed, het bonum commune. Dus kun je op basis daarvan, en dat was eigenlijk ook een leidraad in het verhaal van Mike Eeman, kun je van daaruit eigenlijk naar een nieuw soort samenwerking. Nou, en dat werd voor een deel ook geproblematiseerd door Govert Buys, die daar een aantal vragen bij stelde, en ook Jelle van Baardewijk. We hebben eigenlijk vervolgens een debat gehad over toch vrij fundamentele vragen, dus over die relatie. En hoe we die op een andere manier zouden kunnen begrijpen deze dagen. Ma io ho interessante per differenti idee non in de rendimento toccante construzione di Reino Hollandes, differenti pensamenti con un team toccante instituut di Reino Hollandes. Anto, mi ben benieuwd con dialoog bij inter presente oude. Vanuit de opleiding, de masteropleiding Filosofie van Cultuur en Bestuur. Wat oud-studenten, het is natuurlijk op het laatste moment hebben we dit georganiseerd, mede op verzoek van Mike toen de datum bekend was. Dus er waren studenten, maar er waren ook mensen die op een andere manier kennis genomen hadden van deze bijeenkomst en daar op ingetekend hadden. Dus een gemêleerd publiek. In un passado, con Hollanda di años pasacava, e de reina também do nosso maneira de raci, nos pensamentos, nos fazeres, de nos cultura hasta. Dus é seguro que Hollanda tem uma contribuição na cultura de Aruba e andersom também, dus met de keren in futuro nos junto. Dus zeker bij die landen junto den Reino Hollandes. Ik denk dat zeker, dit is absoluut belangstelling en het is heel belangrijk ook dat dit soort evenementen wordt georganiseerd. Ook omdat de meeste van ons toch te weinig kennis en vertrouwdheid hebben met het Caribisch gebied, of misschien een keer op vakantie daar zijn geweest. Maar wanneer je daar wat meer in verdiept, dan zie je vanzelf ook wat voor bijzondere geschiedenis je met elkaar deelt. En ik denk dat dat de komende jaren alleen maar relevanter zal worden, ook gezien de hele toestand in de wereld. Met de interessante per con os meses differente aree na os meses vai tra junto. Ando per wak hempen en colle doen tambe ku. Het is een certo idee per wak con os meses vai tra junto uiteindelijk den Reino Hollandes, den futuro. Daar hoop je interessante per wak was dat toch presente. No solamente antiano 10% Rubiano antiano, maar per wak also Hollandes en tambe te interessado in de topic ak. Dus met de seguro ku se par de gente tem história, que está bem of dialoog que está bem que ele nada bem pensando, por dat três saque para outro gente não também na Holanda, and we zien het dialoog proberen maar grande orei, ons siga conversar tocando topico aqui.